Iedereen. Welkom in deze Vlaamse video met Vlaamse spreekwoorden. Dit zijn algemene spreekwoorden die we veel gebruiken in het Vlaams. Misschien dat ze ook in Nederland bekend zijn, dat zou ik echt niet weten, maar in ieder geval, ze zijn zeker wel Vlaams. Beter een half ei dan een lege dop. Dat betekent. Beter iets kleins dan niets. De eerste keer is het nieuw, de tweede keer is het al bekeken. Dat is ook Vlaams geschreven en dat betekent, ja, gewoonte wend. Dus de eerste keer, ja, wauw, alles is nieuw, alles is spannend, maar als je dat dan nog een keer doet of ziet, oh ja, oké, ja ben eraan gewend, ja, ik heb dat al eens gezien. Een ongeluk komt nooit alleen. Als er iets fout gaat, komt er vaak meer mis, meer verkeerd. Je zou ook hmm. kunnen zeggen, als er iets fout gaat, gaat er wel meer fout. Goed begonnen is half gewonnen. Een goede start is belangrijk. Het is beter te laat dan nooit. Beter iets doen dan niets doen. Beter laat dan nooit, kan je ook zeggen. Dan de volgende is niet zo bekend, met de botten hakken in het zand bijten, een mislukking leiden. Ja, iets is mislukt, maar die is niet zo bekend. Dus ik zou die niet zo gauw zomaar gaan gebruiken um, als het niet jouw moedertaal is. Omdat die ja, niet iedereen kent deze uitdrukking, dat is heel sterk verbonden aan de plaats waar je bent in België. De volgende: wel, na regen komt zonneschijn, die is heel bekend. Na slechte tijden komen er betere tijden. Oost-West, thuis best. Ja, er is geen betere plek dan thuis. Wie niet waagt, wie niet wint. Als je niets probeert, kun je niets winnen. Ja. Oh, je zou kunnen zeggen, als je niks doet, kan je niks verkeerd doen. Een gat in de hand hebben. Geld uitgeven zonder erover na te denken. Je geeft eigenlijk meer geld uit dan dat je hebt. En je komt in de schulden te zitten. Gat in de hand hebben. Dat is niet goed, hè? Iets of zijn kerfstok hebben ja dan heb ik altijd een hele plezante gevonden deze iets op zijn kerfstok hebben iets fout gedaan hebben iets fout gedaan hebben met de hakken over de sloot komen net op tijd slagen ja het was op nippertje ik ben wel geslaagd voor mijn examen maar het was met de hakken over de sloot tegen de lamp lopen Betrapt worden. Dus je hebt iets verkeerd gedaan en ja, je bent betrapt. Ze hebben het gezien dat je iets deed wat niet mocht. Zo dom als een koe, zeer dom of heel dom zijn. Ja, dat zou ik ook niet zo snel gebruiken te zeggen dat je, over je echt over je vijand praat. Maar uh, het is geen mooie uitdrukking eigenlijk. Um, ja, dat waren de Vlaamse spreekwoorden voor vandaag. Ben je nog niet geabonneerd, klik dan eventjes op dat knopje, op dat belletje, dan mist je niks van mijn video's. Er komt elke dag een nieuwe video online en geef mij een duimpje, dat helpt mijn kanaal en dat is beter voor mijn uh, plaatsing in de rankings van uh, YouTube. Bedankt voor het kijken, salutjes en tot in de volgende!